naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Breek op Larika. Ik is Geista Black. Welkom bij Breek op Larika Reactions. Als het uw eerste keer is, als je reeds was, welkom terug, nee. Welkom terug. If you didn't subscribe yet, please feel free to subscribe. We zijn op pad naar 8500 subscribers toe. So become part of the Breekarette family. Thank you very much, fam, for all the subscriptions. Jullie weten, ik het slot op Radio Eerste Rivier. Hier is al die informatie. Radio Eerste Rivier, nummer 1 online radiostatie in Zuid-Afrika. Facts. Radio Eerste Rivier. Al op all major streaming platforms, ne? Die major ones dan ik dan luister. Either die app. Of je gaat luisteren via Facebook of TikTok. Of via de website, ne? Meer dan 1 miljoen mensen luisteren per dag van Radio Eerste Rivier. En ik zeg aan elkaar voor jullie fools, stuur jullie music. Zeg maar die muziek. Al die informatie is hier, ne? 1 week heb ik hier request show. En een week is ik een dikte over in die studio, ne? Op die request show wat je moet maken, ik ga een Facebook link gaan ik maken. Ga ik zeggen studio music hier toe. Maar jullie fools moet echt van mijn e-mail. In elk geval, hier zo zie je. Stuur die muziek. Of ik ga de link, post maken, sorry man, ik zit die in elkaar. Ik ga de post maken en dan zeg ik, stuur al die muziek wat jullie willen even die naweek, komende week, zaterdag, ze request show. En dan speel ik die muziek vanaf die link wat je gepost hebt. Jullie mannen op het gefriet is, maar niet met 12, één braam, niet met 12 link stuur van jouw song, bro. Hij is onrechtvaardig, ik speel net één van jou af. Zo wat ik ga zeggen, subscribe, de klaar gezien. Ja, vandaag react op Ziggy. Ook heb gezien, ik heb zo die visuals gezien van die dat mijn oor al zeer gemaakt heb. Nou, wat is die song zijn naam? Ziggy. Jullie weten maar Ziggy 4X. Very popular rap artist now. Nou, die visuals lijken gevaarlijk. Je zijn klaar in die ruimte. Nee, die is een vliegtuig. Ding, ons kijken wat ze Ziggy 4X. Hold on. I'm not hearing the music. There we go. Was hij ingeplakt geweest? Salimi. Alles is zo vannacht hier. Wat staat nou? Ziggy, voor ik directed bij Boy Savage. Wat is die song zijn naam? Wow. Ziggy, wacht, mijn bro. Die Sam City, weet die waar niet. Tjo. Jara, stuur me die bag aan zie. Je praat een tijdelijke stem, joh. Jara, stuur me die bag aan zie. Yola, ik zet het wop. King confirm en die hele klomp kings, oh zijn het dub. Fifi op een loop, en breng het terug. Ik breng het terug. Oh, ik versta niks van Yola en Fifi op die bag en Corella. Wat heeft die man alles hier gezien nou, jong? Yes, so. Stuur me die bag aan zie, Yola, ik zet het wop. King confirm en die hele... Oh, King confirm. Met die hele... Kijk je die way, die visual skyf, jong. Dat is artificial geblend met... Richtig goed, die brava, die muziekvideo gemaakt. Hij kent zijn story. Klomp kings, oh zijn het dub. Fifi op een loop, en breng het terug. Ik breng het terug. Maar mijn move, allemaal zoals voor, dat is zo us. Ik is pricey, ik is nice, jij kan zeggen hoe kom ons aan. Ik met mannen wat jou uitsalala, zij onder jou vang. Vaarlijke mannen, waarmee die man skit. Yes, so, maar die ding is het, kijk, ja, hij zit nou aan, hij is daar bij een factory of een ding, ne. Als een braaf wat iets geskieren daar, of gezagen daar, dan is die man bij je container shipping yacht, en als hij, dan rijdt die man, dan hang die man in de kar uit. Ja, die braaf is om iets te grinden, wat even te skieren, die braven die zo staan. Maar mijn move, allemaal zoals voor, dat is zo us. Ik is pricey, ik is nice, jij kan zeggen hoe kom ons aan. Ik met mannen wat jou uitsalala, zij onder jou vang. Way to tap. Zie je nou bij elkaar om te weken in de factory? Nee, zie je eens wit met zijn weekie, man. Kwang die doggy, jong. En die patten. Zeg hoe kom ons aan. Ik met mannen wat jou uitsalala, zij onder jou vang. Way to tap to even beef en hij maar uit zij kom ons aan. 556 uit net zoals bassdroma, zeker mijn bassen span. Hoe zij, kijk, op die blok in is blom met die tijd. Hoe zij, kijk, op die blok in is blom met die tijd. Yes, zo. Daar is die man alweer bij
by 'n habe, hè? Maar die is lekker Suid-Afrikaans die nie. Ze SC en sy fuf, zet met die dogs aan kom in 'n kus. Julle kan kom in die hele klomp voor, ze doen ze kos as niks in pos. Julle klomp voor longs involved, 357 tokkas en all, Uzis. Maar die man van Ganzi, 357 tokkas en Uzis. Ik ze SC en sy fuf, zet met die dogs aan kom in 'n kus. Julle kan kom in die hele klomp voor, ze doen ze kos as niks in pos. Julle klomp voor longs involved, 357 4 long, okay, long involved 357. tokkas en all, Uzis bits en brooms aan kom, en CZ zero is allemaal as von. Ek weet niks wat hy man aangesê het nie. Yes, so. 357 tokkas en all, Uzis bits en brooms aan kom, en CZ zero is allemaal as von. Steam met die big guns. Right, die is USA, die road signs, ne? Is USA road signs. Die is Suid-Afrikaans. Nou, weet man nie, is dat nou real of is het AI nie? Number 1. It's not impossible dat het real kan wees nie. Number 2. Die kar agter Ziggy hulle ry soontoe. No? Ziggy hulle ry die kant toe. Ziggy se voet is buitekant, die kar ry vinnig. Joe. Uzis bits en brooms aan kom, en CZ zero is allemaal as von. Steam Right. Hij rijdt nou een kar achter hulle. Hier rijdt die man in een Cadillac. Dit lijkt zoals een Cadillac. met die big guns. Hij is een bakje achter hulle. Hij heeft een andere bakje. Zien ze? Just is crazy. Yo, Daar is hulle weer. Kijk dit video effect. bits en brooms aan kom, en CZ zero is allemaal as von. Steam Hij is een bakje wat in Ziggy zijn richting rijdt. met die big guns, zie ik Daar verandert het alweer. Yola, ik Daar zie je weer een die kar wat zo in toe rijdt. You. zet het wop. King confirm in die hele klomp Kingsons, oh zijn dub. Fifi op een loop, aan breng het terug. Ik breng het terug. Mannen mijn mee move, allemaal zoals voor, die zo us. Ik is pricey, ik is nice, ik Oh, die visual effects van die ding, jongens. Crazy. Geblame met AI en geblame met wat real is. Yo, boy savage of even. This nou like in the next level via video, via in terms of visuals nou. Seriously. As jy nou kyk wat die manne ingesit het, dit sit nou weer aan 'n videographers nou weer under pressure nommer 1. It does, because if you bring such a quality product to the fore, and AI is part van the future, and whether we like it or not, is baie AI in. Maar dat is wat het kwaai maak. You know, you have to use the tools that's available to you to enhance your product. Dis al wat die manne gedoen het. sinds oh zijn dub. Fifi Behalve nou music itself, daar gaan ek nou nie agree nie. Nee. op een loop, aan breng het terug. Ik breng het terug. Mannen mijn mee move, allemaal zoals voor, die zo us. Ik is pricey, ik is nice, zij kan check hoe kom ons in. Ik met mannen wat jou uit zal lala, zij onder. Die lijkt soos hy ja, die, as jy nou weet, ek dink is, het kan nie afwees, man. Hier af, ek kry van in Bugs World, hulle is as 'n ou kar museum maar langs aan Bugs World, hulle. No? En, daar ou vliegtuig is daar. En as ek as ou geroeste karre wat daar staan. Right, die lyk nou weer in Suid-Afrika. Hy lyk soos Tafelberg in die background, die lyk soos weer lyk soos Pan-eiland, hulle daai kant van die wêreld. Nou, as julle hier kens net die ander kant. Ik is nice, zij kan check hoe kom ons in. Ik met mannen wat jou uit zal lala, zij onder jou van. Ja, die lyk soos Kaapstad. Way too tap to even beef en hij maar uit zij kom ons in. 556 uit net soos bassdroma, zeker met Yui helikopter. Waar sal dat lyk soos die museum hier aan die kant. passen spin. Nou jij moet zeggen ze onder gaat slide. Goed die nacht met een dak compleet op mijn kop in de AGD toch op je site. Allemaal mee onder een skillerige prijs. Oh, dat die uitzend, dat die wat alles nog, ja. MEC is definitief ook een shipping. Light, goed die nacht met een dak compleet op mijn kop in de AGD toch op je site. Allemaal mee onder een skillerige prijs. En meer zie, want koop ik een nij nog steeds op je pad. Ze klop op zij, pak hem hier maar toe, pak bleef. Ik leid alle onder een wit, daarom is me niet stijm. Ik verstaan niks wat Ziggy nou gesê het. Maar Tupa en wat Pakamisa en wat nog. Hij nog steeds op je pad, ze klop op zij, pak hem hier maar toe, pak bleef. Ik leid alle onder een wit, daarom is me niet stijm. Alle wit, daarom slide op this. Slide voor dus al slide voor niks. Oor zal slide, ze zijn gaga. Oor zal slide op je mannen wat slide is. Als hij Oeh, jullie mannen wat hoe slide, ja, gaan slide worden op jullie. Nee, jullie wat hoe slide is. slide voor dus al slide voor niks. Oor zal slide, ze zijn gaga. Oor zal slide op je mannen wat slide is. Als hij viper is, ze zijn samen blitz. Big routine, bullets fly die dus. Quarter pounder, Ivan Gus. Die mannen nou praat van sliders, okay, burgers.
Het sampie met oor van gewone sliders, burgers af na quarter pounders toe. Dus als hij viper is, is hij samen met blitz. Backroutine, bullets fly die dus. Quarter pounder, Ivan Gus. Aanvang ons in huis, dus marvelous vis. Wat is marvelous vis? Backroutine, bullets fly die dus. Quarter pounder, Ivan Gus. Aanvang ons in huis, dus marvelous vis. Stuur me die bag aan, zie ik Yola. Ik zal het wop. King Confirm en die hele klomp Kingsons. Oh, zijn nu dub. 4-4 op een loop, aan breng het terug. Ik breng het terug. Mannen met mee move, allemaal zoals voorwaarts. Die soort us. Ik is prijs, ik is nice. Zij kan zeggen hoe kom ons aan. Ik ben mannen wat jou eet, salala zijn. Way too deep to even beef. En hij maar uit, zij kom ons aan. 556, Is Bikers een beetje aan het biken. En dan met Bikers in de avond series aan het kijken, is nogal nice. Never broke. My oor. Is gelukkig die ding as die ding kort. My oor sal dit gemaak het. Daai was 'n reaction op Ziggy 4X. Whip. Visuals is absolutely crazy. Daai is 'n contender van music video of the year. Ja, maar die way wat. Ek man het dit gebruik het. Ek het niks verstaan wat Ziggy is. Sê my, wat beteken Matupa? Wat beteken Pagamisa? Wat beteken Whip? En Toga en Tati Aids en wat? Ek weet nie, sê vir my in die comments wat beteken hy goed, né? Hy sit vir dit breek op dat ek kyk sta plek. Die link gaan ek hier onder aan pause. Kyk julle wat sê die manne. Stay black.